Waarop mensen, ik ben Sontje. Ik ben Dio en samen zijn we gebroeders Wolf. Je kijkt vandaag naar de 11e aflevering. De 11e aflevering die is met niemand minder dan Joni Renita. Veel kijkplezier. Malone Sims. Johnson, ten eerste thanks dat je bij ons wilt instappen. Vakapa. Rustig. Vaka. Mannen, dank jullie wel voor de uitnodiging, man. Ja, geen probleem. Bedankt dat je er bent, man. Ja, dat is love, dat is love, dat Is is niet love. zomaar, denk ik. Laten we gewoon bij het begin beginnen. Want je echte naam, dat is Joni Renita. Ja, dat klopt. Joni Renita, ja. Wie is dat? Wat voor persoon is dat? Wat is dat voor persoon? Ik ben eigenlijk een hele rustige persoon. Ik ben een hele introverte persoon. Dat betekent dus dat ik eigenlijk gewoon het liefst zo min mogelijk bezig ben met andere mensen. En gewoon focus op de dingen die ik moet doen en dingen die ik moet behalen. Ik ben 30 jaar oud, Rotterdam-Zuid, geboren op Curaçao. Wat wil je nog meer weten over Joe, man? Ja, je noemt al een paar belangrijke dingen. Geboren op Curaçao. Ja. Hoe lang heb je daar gewoond? Ik ben daar geboren en toen ik bijna 5 was, zijn we naar Nederland verhuisd. Mijn moeder wou dat ik naar een betere school ging dan op de scholen op Curaçao. Ja. Dus wij zijn hier naartoe gegaan met die motivatie van oké, we gaan nu naar Nederland. Hij wordt bijna 5, dat betekent dat hij bijna naar groep 3 gaat. Laten we ervoor zorgen dat hij een betere toekomst heeft dan wij twee. Dus dan heb ik het over mijn vader en mijn moeder. Ja. Je gaf aan dat je ouders jou hier naartoe hebben gehaald. Ja. Of ze hebben jou meegenomen voor een betere toekomst dan hun, vergeleken met hun. Vergeleken met hun, ja Wat toch? voor leven hadden hun toch? Ja, ik denk dat het heel typisch is. Kijk nou, mijn moeder en mijn vader, mijn moeder was heel jong zwanger geworden. Dan praat ik over 18 jaar. Wanneer je 18 jaar bent, mijn moeder woonde nog thuis bij haar oma. Niet bij oma, bij mijn moeder en samen met een zusje. En het was eigenlijk een huis voor 2 mensen, maar ze waren daar al met z'n 3. Ja. Dus dan zie je al gelijk die omstandigheden van, huis is veel te klein, er komt nog een kind bij. Wat zijn de opties? Maar de opties zijn er niet, want ja, je oma die doet een kleine baantje daarnaast. Ja. Je moeders zusje is nog veel te jong om überhaupt nog te werken en je moeder is zwanger. Dus dat was een beetje die situatie. Mijn vader die had het wat beter dan mijn moeder. Die had werk. Mijn oma aan de andere kant, die had ook gewoon een goede baantje. En vanuit daar zag je het wel, weet je. En mijn moeder wou ook altijd gewoon een stapje bovenop. En vandaar dus die transfer van Cura naar Nederland, man. Ja. Maar dan wil ik eigenlijk nu ook gelijk weten hoe je opvoeding in totaal was. Opvoeding in totaal. Ja. Ik ben gewoon echt als een Antilliaan opgevoed. En, met andere woorden, toen ik klein was, wij gingen ook gewoon naar de kerk. Mijn moeder praat sowieso alleen maar papiaments met mij, ze praat geen Nederlands met mij. Mijn moeder heeft mij gewoon alles meegegeven, van eten tot cultuur, van luister dan, als je een echte anti bent moet je het ook gewoon praten. Dit zijn dingen die wij aten toen ik jong was, dit zijn dingen die echt in de cultuur horen. Dan praat ik over Funchi, Jambo, je weet toch, leguanensoep. Dus mijn moeder heeft mij gewoon alles meegegeven. En dat alles eet je ook? Ja, tuurlijk, moet. Tuurlijk man, broer. Lekker joh. Nee man, ik heb dat nooit gegeten hoor. Nee? Nee, maar het is lekker man, het is lekker. Vroeger toen ik daar jong was, kijk, dan voor mij was het niet zoveel anders, want wij gingen naar Nederland wonen. Maar waar mijn moeder geen rekening mee had gehouden was zeg maar winter.
Ja. Dus toen het winter werd, werd het koud. Ja. En mijn moeder was zo van, hè, hoe is het zo koud hier in Nederland dan? Ja. Dus mijn moeder had zeg maar een soort van een interactie gemaakt van, wanneer het winter is gaan we naar Cura en dan in de zomer zijn we hier. Dus ik zat ik gewoon 3 maanden op Curaçao, gewoon van november tot februari. Dus dan ben je ook gewoon daar, weet je. Dus ik ben ook naar school gegaan op Cura, gewoon onderduiken voor de kou met mijn moeder. Was niet echt de beste optie volgens Nederlandse scholen, maar mijn moeder had scheid aan die dingen, man, vroeger. Maar het ging gewoon. Ja, man. Mijn moeder bracht me naar een school op Cura. Mijn tante zat daar, mijn tante werkte daar op school. Ze hadden daar Nederlandse taal, alles. Dus toen had mijn moeder soort van afgesproken met de school hier in Nederland van, luister dan, wij gaan naar Curaçao, er is daar een school, zij doen dit. Kunnen jullie daarmee leven? Nou, die mensen, ook al zouden ze nee zeggen, zou mijn moeder toch wel gaan. Dus ze zeiden maar gewoon ja. Dus helft van de tijd zat ik op Curaçao op school, helft van de tijd zat ik op Nederland op school, totdat ik zeg maar mee naar de middelbare school moest gaan, man. En zo combineerde je school, ja, toch. Dus zo combineerde ik, kreeg ik een beetje studie op Cura, studie in Nederland. Dus dan krijg je ook mee, zeg maar, van hoe het is om op Cura te zijn. Bijvoorbeeld in Nederland, je gaat naar school, je staat op, je gaat naar school, je zit daar, mensen beginnen met ABC. Ja. Op Cura, je gaat daar, je gaat volkslied zingen, je bent eerst even samen. Hangt er nog ook van af welke docent je had. Sommige docenten doen nog een gebedje met je, kiel, en dan ga je verder met de dingen, weet je. Dus dat heb ik zo meegekregen van beide kanten. Maar, ja. In de klas, in Cura, merkte je dat je voorliep dan de andere leerlingen daar? Liep ik Was er een voor? verschil? Laat me zeggen. Ja, was er, kijk, met sommige dingen was er een verschil, maar ik denk niet dat het te maken heeft met Nederlands onderwijs of met Antilliaans onderwijs. Als ik nu zeg maar ook terug moet kijken, ik heb ook neven van mijn leeftijd die op school hebben gezeten op Cura, die zijn ook naar Nederland gekomen, maar op een latere leeftijd om een HBO of zo te doen. Dus ik denk dat die basisonderwijs daar en die middelbare schoolonderwijs is niet zoveel verschil. Het is gewoon de opties die erbij komen kijken. Ja. Dat is zeg maar het belang. Van als jij naar school gaat hier naar Nederland en jij gaat misschien 2 keer niet, dan heb je problemen. Ja. Vroeger daar op Curaçao, als je 2 keer niet gaat, die mensen wisten niet eens waar je waren. Dat was het meer. Maar qua niveau, kwaliteit, altijd hetzelfde, man. Ik heb nooit beter gevoel dan die andere medeleerlingen van me. En sommige van die medeleerlingen waren gewoon slimmer dan mij ook. Ja. Laten we gewoon eerlijk zijn, je weet toch? Oké. Nee, maar wat ik me wel afvraag is, ja, er zijn mensen die naar Nederland komen en dan gaan ze af en toe met vakantie. Ja. Dus die kunnen het makkelijk verwerken, Ja. dus de veranderingen. Ja. Maar als je dan op een bepaald moment 9 maanden in Nederland zit en dan 3 maanden op Curaçao, hoe is dat? Hoe is dat? Ja. Kijk, vooral toen ik jong was het voor mij best wel hard, want ja, je bent geboren op Curaçao. Juist, je ja. praat sowieso alleen maar Papiaments. Ja. Dan kom je naar Nederland, moet je Nederlands leren. En ineens ben je weer in Cura. Ja. En dan praat je weer heel de tijd Papiaments. Ja. Dus toen ik naar Nederland kwam, mijn taal ging sowieso achteruit. Tot de dag van vandaag. Ik heb een hele grote vocabulaire, maar mijn grammatica is de en de het. Ja. Broer, die meisje, die alles. Alles is niet. Alles is gewoon die, maar... Oh, moet je huis. Ja, nee, dat toch net niet, maar had wel gekund, weet je. Had wel gekund, maar zodoende, man. Dus die aanpassing, zeg maar, als ik terug was in Nederland, van oh ja, ik moet hier Nederlands praten, man. Die kleine dingen die belangrijk worden gevonden hier in de Nederlandse taal, die heb ik nooit onder de knie kunnen krijgen, omdat ik zeg maar links-rechts was aan het gaan. Ik moet eerlijk zeggen, je hebt niet dat accent, man. Nee, die accent heb accent. Maar als je wil, ik kan er wel zetten voor je. Nee, maar ik heb dat niet, man. Ik ben gewoon, ja, het is niet een kwestie van trots of zo. Maar laten we eerlijk zijn, ik woon nu in Rotterdam-Zuid. Je hebt veel Antis hier, maar je hebt ook veel andere culturen om je heen, weet je. Ja. Dus als je met al die culturen, praten we over Marokkanen, Suriname, Cabo's, je weet toch, dan pak je een beetje van alles mee. En mijn accent is gewoon Rotterdams, man. Wat betekent Curaçao eigenlijk voor jou? Curaçao is alles voor mij, man. Helft van mijn familie is daar. Ik was vorig jaar daar nog. Wat is Curaçao voor mij? Curaçao is een plek van rust. Kijk, laten we gewoon eerlijk zijn. We zijn hier in Nederland, we zijn hier in Rotterdam. En het is allemaal gezellig en zo. Totdat je iets serieus moet doen. En dan gaan mensen kijken naar je huidskleur. En vaak wordt het negatief belicht. Want stel je voor dat laten we een Antilliaan als voorbeeld nemen. Hij doet iets goed. Dan is het altijd zo van, een Nederlander doet iets goed. Maar wanneer er wat fouts gebeurt, dan is het altijd, een Antilliaan heeft wat fout gedaan. Ja.
En omdat dat elke keer zo in de media wordt belicht, mensen die niet veel met Antillianen omgaan bijvoorbeeld, die gaan naar jou kijken van, oh, dat is zeker zo'n anti, hij heeft gouden tanden, kill, hij is sowieso zo'n boy die alleen maar vervelend doet. Dus als ik naar Curaçao ga, daar accepteren mensen mij eerder, zeg maar, voor wie ik ben. Ze kijken niet, zeg maar, van, oh, hij heeft een gouden tand of hij komt van die gedeelte van Curaçao. Ze willen jouw verhaal weten. En die oppervlakkigheid die je hier dan in Nederland hebt, die doet dat tekort, man. Dus Cura is voor mij alles, man. En Nederland dan? Nederland? Ja. Nederland heeft veel kansen met zich meegegeven. Laten we eerlijk zijn, qua economie en zo, dan is Nederland gewoon vooruit op Cura. Wat kan een plek zoals Nederland voor jou betekenen? Als jij ideeën hebt of als jij een beetje geld hebt, dan kan je dat investeren in de dingen die jij leuk vindt. En vanuit daar kan je gewoon groter worden, weet je. Ik denk dat Nederland, desondanks dat er nog steeds racisme is, dat er veel te doen is, man. Mensen, als je gewoon jezelf inzet, als je gewoon motivatie hebt en je wilt gewoon iets bereiken, dan kan dat gewoon, man. Ik zie mensen, dan hebben we niet per se over mij, maar ik zie bijvoorbeeld dames, die kopen een lijmkit, beginnen 2-3 mensen daarmee nagels te doen en vervolgens, weet je al, binnen een half jaar hebben ze al gewoon doezoe klanten die wekelijks daar naar binnen gaat, weet je. Dus die kansen die zijn daar veel groter. Terwijl als je op Cura gaat kijken, die Dominicanen, Chino's, domineren bijna alles op ons eigen land. En wat je dan ziet is dat veel mensen dan op straat gaan hangen of ze doen dingen die ze niet leuk vinden. En dat kan je hier, zeg maar, wel combineren, man. Ben je dan een beetje trots dat je hier bent opgegroeid, dat je hier woont? Nederland? Dat ik in Nederland ben opgegroeid, ja, ik ben überhaupt gewoon blij dat ik überhaupt leef nog. Overal, maakt niet eens uit waar ik was. Met al die domme dingen die ik heb gedaan. Maar het geeft je wel, als je in Nederland opgroeit, het geeft je wel perspectief van, hey, je moet ondernemend zijn. Die Nederlanders hebben toch wel een mentaliteit van niet lullen maar poetsen. Ik weet niet of dat Nederlands is of Rotterdam. Ja, ik denk dat het meer Rotterdams is, niet lullen maar poetsen, hard voor weinig, nooit chagrijnig. Dus als je, zeg maar, met die mentaliteit al opgroeit van hard voor weinig, nooit chagrijnig, dan ben je altijd die bassigimento, je weet toch? En op Cura soms wil je die boys bijna een schop onder hun kont geven van, hey broer, ga even wat doen dan. Je bent niks aan het doen. Er zijn niet onmin dingen die je kan doen om doeken te maken of om vooruit te komen in het leven en jij bent aan het chillen bij Palu. Dus van zodoende, man. Maar ja, je noemde net iets waar ik eigenlijk terug op wil vallen, dat is de economie. Want dat is ook wat je waarmee je je brood verdient, zeg maar, ook, als docent. Ja. Hoe ben je daar terechtgekomen? Hoe ben ik daar terechtgekomen? Ik heb nooit het idee gehad, zeg maar, om docent te gaan worden. Ik heb ook nooit, zeg maar, dat gestudeerd van, ik ga nu mensen leren wat ze moeten doen. De insteek was meer zo van, ik was vroeger altijd aan het kloten gewoon op straat. En op een gegeven moment ging ik uit huis. En dat was best wel op een jonge leeftijd. Dus mijn moeder zei altijd tegen mij van, luister dan, jij gaat sowieso op die weg die je nu bent, op die route die je nu aan het bewandelen bent, jij gaat sowieso niks doen met je leven. Jij wordt weer gewoon zo'n ding. En mijn idee was meer van, ik ga een diploma halen, mijn moeder gerust te stellen. En dat was economie. Waarom? Ik was daar altijd geïnteresseerd in. Van oké, hoe zit het met geld? Wat kan je doen om meer geld te maken? Dus ik ging economie, ondernemerschap, daar ging ik, zeg maar, in. En gedurende die route van scholing, dan heb je natuurlijk allemaal dingen die je meemaakt. En op den duur behaal je gewoon je diploma. En dan was het zo van, oké, je kan die dingen nog blijven doen die je aan het doen bent. Of je gaat wat doen met die diploma. En dan ben je niet voor niks naar school gegaan. En ik ben toen begonnen met een eigen onderneming in principe. Ik kwam met het idee van, we gaan feesten geven. Ik ga me daarvoor inschrijven bij KVK en we gaan kijken hoe dat loopt. Maar als je je eerste feest gaat geven, een feest kost geld. En het was meer zo van, hoe ga ik aan mijn geld komen? Ga ik weer die domme dingen doen om geld te verdienen? Of ga ik gewoon iets serieus doen en oppakken en daarmee geld verdienen en die geld die ik dan verdien in die evenementen steken? Ik dacht bij mezelf van, weet je wat, ik ga bijles geven.
Zodat die mensen mij geld kunnen geven voor de mensen die moeite hebben met bijvoorbeeld economie, management, organisatie. Maar ik kwam daar op gesprek. Op een gegeven moment was het zo van, hey, je bent best wel slim in de dingen die je zegt en je aanpak is best wel tof. Wil je niet intern een opleiding gaan doen en word je gewoon een docent bij ons. En eerst zei ik van nee, maar achteraf zei ik tegen hen, ik ga er even over nadenken. En toen dacht ik bij mezelf van waarom niet. Zo kan je gewoon laten zien dat iemand van de buurt, zo zeg ik het dan altijd, want ik geef zelf les in Zuid. Dus het zijn allemaal gewoon van die boys die hetzelfde denkwijze, hetzelfde levenswijze als mij hebben. En wat ik dan wil eigenlijk laten zien aan die boys en ook aan die dames van, als ik het kan iedereen het, weet je. Want wie ben ik? Ik ben gewoon van Zuid, ik ben gewoon een boy. Ik heb ook die dingen lopen doen die jullie aan het doen zijn nu. En het is gewoon een beetje motivatie, man. Hoe werkt dat? Hoe werkt dat? Ja, tuurlijk, maar kijk, respect is gewoon iets, je geeft het, je krijgt het terug. Als je respect gaat afdwingen, 9 van de 10 keer hebben mensen, en dan is er niet eens iets met cultuur, maar mensen hebben gewoon problemen met autoriteit. Wie ben jij om mij te komen vertellen wat ik moet doen? Juist. Dus als je respect geeft, dan krijg je dat vanzelf ook terug. Dus ik behandel sowieso mijn leerlingen als gelijken. Ik zie ze ook gewoon als gelijken, maar ik laat ze wel gelijk weten van luister dan. We zijn hier samen. Ik weet, je hebt niet elke dag zin, ik heb ook niet elke dag zin. Maar ik moet jou wel helpen om die tory te halen. En de beste manier hoe ik jou daarmee kan helpen is als jij luistert naar mij. En ik ben niet zo'n mannetje van, hey, je mag niet op je telefoon, je moet niet dit doen, waarom ben je te laat, Maar wanneer ik met je praat, wil ik wel reactie van je. Heb je geen reactie, dan ben ik gewoon een strenge boy. En dan is het gewoon van, hey, je let nu niet op, nog eentje. Oké, weet je wat, daar is die deur, ik zie jou later. Maar wat ik daarmee wil meegeven is van, jij geeft mij geen respect. En als jij mij geen respect geeft, dan ben je mijn tijd niet waard. Dus dan ga je even buiten wachten, ga je even nadenken van, hé, wat wil ik doen? Want je komt niet naar school voor mij. Nee, en dat zeg ik tegen al die leerlingen, je komt niet naar school voor mij, die diploma haal je ook niet voor mij. Of je nou 10 of 1 haalt, die doekoe die blijft toch hetzelfde. En zodra ze dat horen, dan hebben ze een insteek van, hé, maar die boy is niet hier om mij te pesten. Die boy is niet hier om baas boven mij te zijn. Die boy is gewoon iets aan het doen. Hij is gewoon zijn werk aan het doen. En als ik dit wil halen, laat me gewoon beter naar die boy luisteren. Ja. Dus dat is mijn aanpak. Ik geef respect en dan hoop ik dat ik respect terugkrijg. Toen ik net begon waren er zelf leerlingen die ouder dan mij zijn. Dan ga je moeilijk tegen zo iemand zeggen van, hey, luister dan, je moet, niks moet. Ja, ja. Ik ben je gewoon iets aan het vertellen. Als je wil luisteren mee, als je niet wilt meeluisteren is ook goed. Maar chill hem dan gewoon buiten, weet je, want je bent gewoon mij aan het irriteren, je bent mij aan het lastigvallen. Ja, ja. Terwijl het is niet nodig, weet je. Dus zo sta ik erin. Maar sta je nog steeds als docent voor de klas nu of ik fase voorbij? Ik sta nog steeds voor de klas. Ik ben ook life coach op school, mentor. Dus dan ben je ook meer bezig individueel met leerlingen. Ja, ja. En dan is het gewoon van, wat kan ik voor jou doen om deze schoolcarrière beter voor jou te maken? Waar loop jij op tegen, los van school, buiten school, waar ik je mee kan helpen? Soms kom je van die leerlingen tegen die bijvoorbeeld uit huis zijn gezet. Of ze hebben te maken met jeugdzorg. Of ze willen uit huis, omdat misschien vader, moeder is niet veilig of zo voor hun. Ja. Dus dan ben ik daar gewoon hun aan het helpen, 1 op 1 van oké, dit is jouw situatie, dit kan ik voor jou betekenen. Om naar die punt te gaan, dit en dit moeten wij doen. En dan gaan we vanuit daar gewoon verder, man. Dus coaching, doseren en vooral een steun. Ja. Want vaak wanneer je op school zit, ik weet niet hoe jullie dat hebben ervaren, maar vaak wanneer je op school zit, voel je je soms ook gewoon alleen. Of niet begrepen. Dan probeer je een docent iets uit te leggen. Stijlie, het gaat niet zo goed thuis, dus ik heb deze dingen niet gemaakt. Of ik kan mij niet focussen op deze toets. En vaak zeggen docenten, ja, dat is niet mijn zaak. Klopt. Zorg dat je, en ik ben dan die boy die daar staat van, oké, wat speelt er eigenlijk? Oké, dit en dit speelt er nou. Als wij deze stappen nemen, dan kan je voor uitstel krijgen. Of, oh, het is niet veilig thuis, weet je wat. Hier heb je een adres.
Ga daar naartoe, geef aan dat je voor mij komt en dat ik hier op deze school werk. Laat ze mij bellen. Ik zorg er wel voor dat je een studio krijgt. Dat je daar kan gaan. Oh, je hebt nog geen studiefinanciering? Weet je wat, ik kan het wel zorgen dat jij vroeg studiefinanciering krijgt, zodat je je boeken kan betalen. Zodat je naar de les kan komen, zodat je niet meer eruit wordt gezet. Dus ik ben gewoon veel meer mensen aan het helpen, man. Ik denk dat dat ook gewoon mijn roeping is, gewoon om mensen gewoon een stukje verder te brengen, ja toch? Ik denk ook dat komt, zeg maar, dat jij weet wat jij eigenlijk tekort kwam, of... Ja, ik denk dat ook, man. Ik denk wel vooral toen ik jonger was. Ze zeiden altijd ik ben slim. Ja. Maar ze vonden me altijd brutaal. En ze vonden dat ik nooit meedeed. Ja. En dat komt, ik kwam naar Nederland, laten we het zo zeggen, ik kwam naar Nederland. Ik kwam op een Nederlandse school. Er was misschien 2 Turkse boys, 1 Marokkaanse boy, 1 Surinamer en dan 1 anti. En dan zit je in een klas met 26 mensen en iedereen is gewoon Nederlands, weet je. En soms krijg je van huis uit krijg je dingen. En die dingen die je meekrijgt zijn misschien cultureel verbonden of het is een traditie die je familie al vanaf jongs af aan al doet. En dan zit je daar in de klas en zit je met iets, probeer je dat uit te leggen. Ja. En niemand begrijpt jou. Of niemand wil begrip tonen omdat zij het niet doen. En wat gebeurt er dan? Oh, jij wil niet naar mij luisteren? Ik wil ook niet naar jou luisteren. Dus dan ga je een beetje dan ga je als een rebel opstellen van hey, tot hier, niet verder, ik luister niet naar jou, je geeft mij geen respect, dat. Dus ik denk dat het voornamelijk vanuit daar komt, man. Gewoon van al die deuren die voor mij gesloten waren vroeger. Stel je voor dat ik wist dat ik op een jongere leeftijd evenementen kon geven. Of iemand die mij helpte van hey, je kan al op een jonge leeftijd een onderneming starten. Dan was dat misschien veel eerder voor mij begonnen dan op de leeftijd dat ik wel was begonnen. Want ik probeer nu bijvoorbeeld die jongeren die tegen mij zeggen van luister dan, ik heb geen zin om naar school te gaan, ik moet hier zijn, dat is verplicht. Probeer ik gewoon te motiveren van luister dan, wat vind je wel leuk? Ja, ik vind dit en dit leuk. Weet je dat je daarmee gewoon een bedrijf kan starten? Ja, hoe dan? En dan ben je ze aan het helpen. Die hulp, die heb ik nooit gehad. Ja. Alles heb ik zelf moeten leren, alles moet ik zelf oppakken. Niemand heeft mij ook geen enkele richting opgeduwd van hey, dit is die blueprint, dit is die blauwdruk, wandel ermee en kijk waar het gaat. Je moet zelf ontdekken en sommige deuren die zijn helemaal gewoon dicht voor je. En ik probeer al die deuren open te maken voor iedereen die zeg maar na mij komt. Dat is mijn ding. Ja. Ik ga een stukje terug, man. Raakt het jou als jij een van je studenten of leerlingen ziet dat ze pijn hebben? Tuurlijk. Dat ze met iets zitten? Tuurlijk. Ik bedoel van, we zijn gewoon allemaal mensen, weet je. En niet per se omdat jij die pijn niet voelt of dat jij niet in die situatie zit, betekent niet dat je niet kan meeleven. Om een klein voorbeeld te geven, er was een meisje, 18 jaar. Ze komt naar school, ze was altijd blij, dit, dat. Hij als ze komt een dag op school, ze is niet blij. Ze heeft een blokuur van mij. En in die blokuur hebben ze een pauze van 15 minuten. In die pauze iedereen gaat naar buiten, zij gaan niet naar buiten. Ik vraag haar, waarom ga je niet naar buiten? Ja, ik heb geen doek. Ja, hoezo heb je geen doek? Heb je doek gebloot weer? Je weet toch, je probeert een grapje met haar te maken. Zegt ze gewoon tegen mij, nee, ik heb mijn vriend mijn bankpas gegeven. Hij zou boodschappen gaan doen bij Bas van der Heijden. Hij is nooit meer teruggekomen, nu heb ik een schuld van €50.000. En dan zit je daar, weet je, en je baas die zegt dan tegen jou gewoon van, dat is niet jouw probleem. Ja. Zij is 18 jaar, ze had beter moeten weten. Ja. En ik ben dan zo'n boy van, serieus is dat gebeurt? Je weet dat die dingen gebeuren, zeg maar. Dus dan doe je gelijk van, weet je wat schatje, ik ken een instantie die helpt mensen daarbij, maar voor nu hier heb je alvast €10, ga alvast naar buiten. Ja. Ga even naar buiten, ga wat eten halen. Ik zie je dadelijk naar de pauze wel en na school klaar is, praten we wel erover, weet je. Dus ik leef sowieso wel met die mensen mee. Maar dat genoeg empathie, jij. Ja. Je toont genoeg empathie. Ja, tuurlijk man, je moet, want kijk, het kan ook gewoon zo zijn, ik denk dan zo dan. Het kan ook gewoon zo zijn, want ik heb die dingen wel gezien vroeger toen ik jong was. Van, iemand zit ergens mee, niemand besteedt daar tijd en aandacht aan. En voor je het weet, die persoon is tjalla. Die verdwijnt of die neemt haar eigen leven. Je weet toch, sommige dingen komen hard aan, broer. Als je ineens hoort dat je €50.000 schuld hebt en jij moet dat terugbetalen met rente. Ja. Jij bent net 18. Ja. Jij woont niet thuis. Het enige wat je gaat denken is, niemand houdt van mij, man. Mijn ouders hebben mij in de steek gelaten. Ik vertrouw deze jongen, hij is van deze boy sappie, man. Ja. Is dat goed? Hoe is dat gegaan? Het is nog bezig, man, maar dat is een jaar geleden. Dit is een verhaal van een jaar geleden. En
En met haar gaat het goed, man. Ik heb haar gewoon begeleid. Ik heb haar in een instantie gezet. En wat er gebeurt dan met zo'n persoon is, ze krijgt dan eigenlijk een levenscoach. Die beheert haar inkomen. Ja. Die beheert alle contacten met schuldeisers. En vanuit daar hoeft zij dus helemaal geen focus meer te leggen op haar schuld. Het enige wat ze weet is, ik heb schuld. Deze schuld gaat heel lang duren voordat ik hem heb afbetaald. Maar ik kan wel vrij uit alles doen. Ik heb wel wat minder geld, ik moet dan wel extra werken. Maar alles loopt wel voor haar. Dus dat is goed. Even over jezelf, man, want je bent ondernemer, je geeft zelf aan. Je organiseert feesten. Ja. Hoe ben je eigenlijk op dat idee gekomen van hey, ik wil feesten gaan doen? Nou, kijk, feesten, ik weet niet wat het ding is, man. Feesten is een activiteit dat ik vanaf jongs af aan zeg maar meekrijg. Sowieso als je van Cura komt, elke mogelijkheid die er is om te feesten of om te dansen. Die mensen pakken die kansen sowieso. En eenmaal in Nederland, shout-out naar mijn moeder, ik weet niet of ze gaat kijken. Maar mijn moeder die was wel een persoon die hield van uitgaan. Ja. Maar zij ging naar antifeestjes, dit, dat. En elke keer als ik haar zag aankleden en voorbereiden om uit te gaan, dacht ik altijd bij mezelf, nou, wacht maar, als ik oud ben, die outfitjes gaan komen, we gaan kwijtgaan. We gaan kwijtgaan op die feesten. En mijn moeder heeft mij gewoon altijd gezegd van, luister dan, uitgaan is een vorm van ontspanning. Ja. Als jij altijd bezig bent met dingen, die ene paar uurtjes dat je aan het uitgaan bent, aan het dansen bent, dan vergeet je even alles om je heen. En dan heb je de tijd van je leven, om zo te zeggen. Ja. Dus ik ben op een jonge leeftijd begonnen met uitgaan. Ik was misschien 12 jaar. Had mijn moeder me naar binnen gesmokkeld naar King's Place. Vanuit daar ging ik naar 10 jaar, man. Gekke antivista, ik was 12 jaar. Lost, ik begreep niks. Mensen begrepen ook niks toen ze mij daar zagen. Maar vanuit daar dan ga je naar Teenage Matinee. Toen was ik een jaartje of 15 of zo. Ging ik voor het eerst naar Holly. En ik ben dan altijd uit blijven gaan, weet je. En op een gegeven moment wou ik niet meer uitgaan. Want als je op een bepaalde leeftijd begint met uitgaan, dan leer je zeg maar één gedeelte kennen. Oké, mijn moeder heeft me naar dit gebracht, daarna ging ik naar Holly. Na Holly ga je naar Via Italia. Op een gegeven moment heb je die dingen allemaal gezien. Want als je 3-4 keer gaat, verandert niet veel. Klopt. Ja. Het enige wat misschien verandert is een DJ op de lijn, maar voor de rest, die systeem blijft hetzelfde. Dus ik kwam met het idee van, ik ga niet meer uit, want ik heb dit allemaal gezien. Castaminti Seng, je weet toch, je wil elke keer een fles trekken, dit, dat. En elke keer dus wanneer mensen mij gingen vragen van, kom we gaan uit, dan zei ik, nee man, ik ga niet. En waarom niet? En dan ging ik klagen. En dan zeiden mensen altijd tegen mij, je moet niet zo klagen, en als je klaagt, doe het beter dan. Laat zien dat je het beter kan dan. En ik ben altijd wel zo'n jongen geweest, zeg maar, die heel competitief is. Je denkt ik kan niet? Ik kan niet? Ik ga je laten zien. En vanuit daar, ik wou een bepaalde type feest geven die niet paste bij de feesten waar we vroeger gingen. Dus ik ging andere vrienden opzoeken. Heb je die mensen trouwens al bedankt? Die dat tegen jou hebben gezegd? Tuurlijk man, shout-out naar, nog steeds man, shout-out naar jullie man. Ook shout-out naar de mensen die zeiden tegen mij, ik kan niet, wat? Oh nee, 5 jaar verder man, kijk nu naar me. Nee joh, geitje. Er waren mensen die tegen jou zeggen dat je het niet Broer, genoeg mensen man. Gewoon mijn beste matties, ook gewoon. Beste? Ook man, boys waar ik elke dag mee omging. Ik ging op een dag gewoon, zeiden ze gewoon van, hey lult man. Hebben ze het niet gelaten? Ja, sommige... Ja, gelaten, kijk, het waren mijn beste matties. We zijn gewoon nog steeds matties, je weet toch? It's no love lost, dus als we elkaar tegenkomen, dan is dat. Maar sommige van die boys van mij, die begrepen sowieso al niks van het feit dat ik wil gaan ondernemen. Want wij waren misschien hele andere dingen samen aan het doen. Dus wij waren vrienden op een bepaalde level, maar wij deden bepaalde dingen gewoon samen, weet je. Dus als je dan die overgang gaat maken van, hey, luister dan man, ik ga even feesten geven. Ik ga dit en dit doen. Dan gaan ze zeggen, maar bro, wat weet jij nou van feesten geven? Man, bro. Het is gewoon die Tory, gewoon dit doen, en dan moet je jezelf distancieren. Je moet een sterke persoon zijn om zeg maar te laten zien aan mensen van nee man, ik ga niet constant dat doen, ik ga dit doen. En
shout-out naar die boys, want op een gegeven moment was het zover dat ik mij feest ging geven. Die boys kwamen wel. Desondanks dat ze tegen mij zeiden van broer, wat weet je nou man? Je weet niet eens hoe duur een beveiliging kost. Daar staan dit, dat. Wie ga je boeken? Hoe ga je een club naar? Ik wist niks van die dingen, maar het is wel gelukt. Dus uiteindelijk is all off. Heeft dat jou meer gemotiveerd? Tuurlijk. Al die kritiek? Of, Tuurlijk man. Mensen die tegen mij zeggen ik kan niet tegen kritiek. Ik vind het gewoon dom dan man. Kritiek is goed man. Kritiek maakt jou een betere persoon. Niet per se in dat je de beste persoon gaat zijn en zo, maar door kritiek kan je jezelf verbeteren. Als iemand tegen jou zegt van luister dan je kan niet en jij hebt in je hoofd het idee van ik kan wel, dan moet je gewoon gaan. Bijvoorbeeld boys rappen, brengen misschien 2 pokers uit en matties lachen en uit. Van je maakt koude gare pokers man, broederliefde is beter. Maar ik weet nog toen broederliefde de eerste 2 pokers uitkwamen dat ik ook dacht van bro wat zijn jullie aan het doen. Maar kijk die mannen, schrijf geschiedenis, 13 weken nummer 1. Dus het zit allemaal gewoon in je hoofd. Als jij denkt dat je het kan en jij denkt dat je er iets mee kan bereiken, mijn advies altijd naar iedereen is gewoon doe die tory man. En het kan je een jaar kosten voordat je beroemd bent, het kan jou 10 jaar kosten voor je beroemd. Maar als jij niet in jezelf gelooft, wie gaat in jou geloven dan? Het is hele mooie woorden wat je zegt. Ja toch? Maar naast feesten geven doe je ook festivalhosting. Yes. En je had ook een tijdje je beheerde een club. Yes. Eigen club. Ja. Deels. Ja, gedeeltelijk. Ik had op een gegeven moment had ik genoeg geld. Om een dag in te kopen bij een club. Ik noem geen namen, geen gratis reclame. Jullie moeten mij betalen man broer. Jullie moeten mij betalen. Nee, ik had in ieder geval een zak met geld. En ik dacht van oké, deze feestjes geven heb ik onder de knie. Alles is uitverkocht. Volgende stap is gewoon gaan een club nemen. Ja, daar weet je ook niks van, dus ik dacht ik had genoeg doekoe, maar club overnemen kostte veel meer doekoe. Had ik dus een overeenkomst gemaakt met een andere partij van oké, wat kan ik doen met deze dag, met deze geld. Toen zeiden ze tegen mij, weet je wat, als jij deze bedrag aan geld elke maand bij ons inlevert, dan bepaal jij de setting op een bepaalde dag bij ons. En zo gezegd, zo gedaan, op zich ging het wel goed. Maar gewoon druk man, want je bent bezig met de club aan het runnen, dat is elke week. Daarnaast heb je nog elke maand twee evenementen nog die je moet geven. Je bent nog docent links, rechts. Ik dacht dat ik het allemaal aankon. Je weet toch? Ik dacht dat ik het allemaal aankom. Maar ik besefte me op een gegeven moment van nee man, dit is gewoon te veel. Want je moet begrijpen, ik gaf dan feest op donderdag. Nou, donderdag ben ik dan, mijn wekker ging 6:30. 6:30 dan ga je naar werk, dus dan ga je lesgeven. Dan ben je rond een uurtje of 4 bij Osso. Dan ga je even eten, opfrissen. Dan ga je naar de club, dan moet je daar alles klaarzetten. Je moet zorgen dat mensen nog gaan komen. En dan ben je in de club weer tot 7 uur in de ochtend. Maar 7 uur in de ochtend gaat ook weer je wekker en moet je weer vrijdag lesgeven. Dus het was echt een kwestie van wat gaan we doen? Gaan we stoppen met lesgeven? En gaan we gewoon die aandacht geven aan die clubavond? Of ga je wat beters met je tijd doen? Want sommige edities, wanneer je daar een club elke week doet, hangt het er echt van af van hoe mensen in hun stemming zijn. Ik stel je voor, jij bent mijn mattie, ik kan tegen jou zeggen kom vanavond even naar mijn Tory. Je komt. Als ik tegen jou zeg volgende week kom ook, denk ik ook bij jezelf van broer, ik was daar vorige week man, ik wil niet daar elke dag zijn. Dus die dingen gingen met vlagen. En stel je voor dat ik het nu zou doen, dan had ik het beter gedaan dan toen, want ik had gewoon te weinig kennis erover. Dus het was gewoon een les voor mij. Soms wil je gewoon te veel dingen in het leven man. En je denkt wel dat je het allemaal aan kan, maar dan heb je er niet goed over nagedacht. Zoals ik net al zei, je kan alles doen wat je wilt, weet je. Maar als je zomaar als een kip zonder kop aan het rennen bent, ja, dan komt er ook niet veel van. Wat voor feesten geef je dan? Voor de mensen, ik geef echt hip-hop feesten. Hip-hop in de zin van, ik wil trap horen in de club. Naast trap hebben we Baile Funk. Wat is Baile Funk? Baile Funk is echt Braziliaanse billenschutmuziek. Edits. Dus dan moet je echt denken aan, er is misschien een pokoe van Young Ellens die net uitkomt.
Een boy maakt een gekke Braziliaanse remix ervan. Vrouwen gaan kwijt op die dingen. Zodra die dingen opkomen, als vrouw zijnde wil je gewoon dansen. Dus ik heb gewoon eigenlijk een niche gepakt. Want als je gaat kijken naar de feesten in Rotterdam, er zijn 2 grote spelers. Je hebt of techno house scene, die groot zijn, 5000 mensen komen naar je feest. Of je hebt de commerciële urban, dus geen hip-hop, maar urban scene. Ja. En dan praten we over Nederlandse rappers, dan praten we over de Freddy Morera's. En beide van die scenes zijn gewoon goed. Maar er zijn gewoon mensen die niet naar techno willen luisteren. En mensen die niet heel de dag urban willen horen. Ja. Stel je voor, bijvoorbeeld ik in de auto, ik luister Meek Mill in de auto. Dus sommige boys willen gewoon uitgaan en niet aan mijn boss alleen willen horen van Meek Mill, maar ze willen een paar goede pokoes horen, want Meek Mill heeft gewoon genoeg goede pokoes. En ze willen misschien vrouwen willen misschien Nicki Minaj horen, Cardi B. Zo heb je veel meer artiesten die nooit in de club worden gedraaid, maar dat zijn grote artiesten. Dus mijn ding is gewoon muziek die ik eigenlijk in de auto of thuis of met mijn vrienden luister, dat wil ik in de club draaien. En mensen gaan gewoon los op die dingen, man. Zo heb je bijvoorbeeld heel veel Kaapverdiaanse pokus die nooit worden gedraaid. Maar wanneer vrouwen ze horen, ze gaan kwijt. Daarom ook die naam, de couch? Ja, vanuit daar is het wel gekomen, man. Het idee zeg maar van de couch is dat je in de club eigenlijk thuis gaat voelen. Ja. Als je je thuis voelt, eerste waar je aan denkt wanneer je thuis bent staan, ga op de bank zitten, ik ga tv kijken. Dus met die idee, couch, bank, Engels, hebben wij dus eigenlijk een bank midden in de club gezet. En af en toe ook midden in de stad? Midden in de stad ook, hebben we ook gedaan. We hebben alles met die bank gedaan, maar die bank heeft meer billen Alles? Broer, ik heb veel dingen met die bank meegemaakt. Ja, ga je erop zitten. Even ditje doen. Laten we het zo tegen jou zeggen, die bank heeft meer billen gezien dan wij 3 bij elkaar. Laten we het gewoon zo zeggen. Ja, toch? Dan ben ik gewoon heel eerlijk met je. Maar nee joh, het idee is gewoon meer van het gevoel hebben dat je thuis bent met je matties, aan het chillen, maar in een grotere setting. Ja. In dit geval zijn er vrouwen bij en ben je niet thuis, maar je hebt wel dat idee. Ja. Daarom de couch, man. Komen trouwens veel dames op af. Want veel dames die ervaren, zeg maar wanneer ze naar een Vie gaan, of naar een Thalia, of naar een andere club. Boys zijn hyena's. Is in de natuur, zeg maar, om te jagen. Maar niet alle vrouwen zijn daarvan gediend, toch? Ze willen gewoon uitgaan, ze willen gewoon een dansje doen, ze willen een drankje doen, ze willen niet lastiggevallen worden. Wij denken altijd als een vrouw uitgaat, is deze komt om even jongens te scoren. Maar ja, maar kijk, weet je wat het ding is? Wij denken zo vooral, omdat wij als mannen, meestal als we uitgaan, wij gaan uit van, laat me kijken welke painting ik ergens hier kan zien, dit, dat. En omdat wij zo denken, denk je ook vaak van, vrouwen gaan ook met die idee. Zo, ja. Maar vrouwen denken heel anders dan mannen, joh. Dus sommige vrouwen willen gewoon niet lastig, ze willen gewoon daar gaan, een wijntje drinken, even dansen zonder dat een man tegen hun aankomt. Ja. En wij bieden zeg maar de perfecte ruimte daarvoor, man. Vrouwen komen daar, horen hun favoriete Cardi B pokoes, ze gaan helemaal los, ze springen, kill. Bij ons is het meer zeg maar dansen en viben dan aan de kant staan, laten zien van ik heb 20 batera's getrokken, want bij mij kan je niet eens batera's kopen. Dus dan hou je al een bepaalde type publiek hou je al gelijk weg. En daar is gewoon allemaal over nagedacht. In Rotterdam zijn zulke feesten eigenlijk, die zijn er zelden. En dan kom ik dan ineens, wat je dan krijgt is dat je voor veel jongeren gewoon een plek aanbiedt waar ze kunnen zijn, waar ze kunnen gaan en hunzelf kunnen zijn. Dus in beide stimuleer je ook iets. Het is voor mij, als ik kijk naar docent zijn, is heel dankbaar werk. Maar ik krijg ook heel veel love, gewoon buiten op de streets. Gewoon van, wat jij doet voor ons hier, wij konden nergens naartoe, maar bij jouw feesten, we kunnen zijn wie we willen zijn. We worden goed ontvangen door die mensen. Mensen willen altijd gewoon laten zien dat ze naar hun zin hebben. Mensen doen ook die extra moeite om iedereen te laten weten van oké, deze boys die helpen. Want wij zijn gewoon binnen een jaar, dat is gewoon ongekend. Wij waren binnen een jaar gegroeid van een feest die niemand kende naar een feest die
op bijna alle festivals heeft gestaan. Ondertussen hebben we zelf beste clubavond award gewonnen. Toch? En dat doet ook veel. Dat betekent dus dat je cultureel in de stad actief bent. Je bent ook met entertainment in de stad actief. En je bent innovatief. Want ik ben echt niet de enige die zo'n feest geeft. En er zijn 1000 andere feestjes. Dus dat jij jezelf kan onderscheiden binnen dat laat gewoon zien dat je veel voor de stad doet. En op een gegeven moment komen ook mensen van boven, gemeenten, ministers en zo van cultuur en zo, die komen ook gewoon een kijkje nemen. Van wat gebeurt hier allemaal? En daar krijg je ook dingen mee. Hoe was het toen je was begonnen met feesten organiseren? Ja. En hoe is het nu? Dus de ontwikkelingen. In het begin was het spannend, man. In het begin was het echt zo van, hey, je gaat iets doen, je weet niet wat je aan het doen bent, gaan mensen wel komen. Ja. Was veel stress, maar tegelijkertijd was het ook heel leuk, want je bent echt veel energie, moeite erin aan het steken en je weet niet hoe het gaat lopen. Dus als het loopt, dan is het al gelijk van yes, maar die route naar dat yes was soms gewoon hoofdpijn. Soms probeer je iets voor elkaar te krijgen, je probeert een promo-actie te doen, die tory lukt helemaal niet. Dan zit je daar gewoon te stressen. En nu tegenwoordig, het gaat goed. Dus wat gebeurt er? Je kan mensen in dienst nemen. Dus van, hey, jij bent goed met social media, kom. Ik heb hier dit qua salaris voor jou. Wil je voor mij komen werken? En jij bent verantwoordelijk voor dat. Dus nu zit je zeg maar op een hele andere positie. En is het meer zo van, je hebt mensen om je heen die talenten hebben, die jou verder kunnen brengen. En ik probeer dat gewoon een beetje te stimuleren, zodat ik gewoon creatief kan zijn. En hoe ben ik creatief? Contacten afleggen met festivals. Van hey guys, luister dan. Dit kunnen wij bieden voor jullie op jullie festival. Dus ik ben veel meer bezig met andere dingen nu dan vroeger. Vroeger moest je alles zelf doen. Ik deed samen met Edson, shout-out naar Edson. En nu is het gewoon zo van, ja, dingen lopen al. Alles loopt al, wat is de volgende stap? Wat is de next move? Dus dat is het vooral voor mij, man. Dus is het hetzelfde? Op die vraag wil ik ook, op die vraag, ja. Wat is de volgende stap? Wat is de volgende stap? Kijk, wat wij nu aan het doen zijn, 2 jaar geleden gingen we voor het eerst een tour houden. Met onze feest, wat deden we dan? We gingen naar Den Haag, we gingen naar Utrecht, we gingen naar Damsko, we gingen naar Tilburg. En we gingen kijken van hoe is het om daar een feest te gaan geven en kan het succesvol zijn. En we hebben dat gedaan en we hebben in die steden ook uitverkocht. Ja. Dus wij weten van oké, de manier hoe wij dit aanpakken, het werkt ook in een andere stad. Ja. En de volgende stap is in plaats van een tour, zorgen dat die feesten net als hier in Nederland constant zijn. Dus wat wij nu aan het doen zijn is, we zijn bezig aan het praten in Tilburg van hey, hier in Rotterdam bedoel je? Nee, niet in Rotterdam, in Tilburg. Van hey, kunnen wij 1 keer in de 2 maanden in Tilburg bij jullie in de club de couch geven. Dus dan hebben wij al 2 edities in een maand. Dan heb je Couch Rotterdam, Couch Tilburg, Den Haag, Amsterdam. Wat wij dus willen doen op een gegeven moment is gewoon dat Couch in elke stad, elke grote stad, om de 2 maanden gewoon is. En vanuit daar, dan heb je steden die allemaal de couch. Wanneer dat allemaal loopt en genoeg geld is, dan kan je gelijk zeggen vanuit daar, oké, al die steden kennen het feest. Het wordt tijd nu om een festival te geven. Ja. En dan heb je dus niet alleen mensen uit Rotterdam die je moet overtuigen om naar je festival te gaan, maar de mensen uit Damsko, mensen uit Tilburg, mensen uit Breda, mensen uit Zwolle. Je wilt wel mensen hebben overal, want als je een festival geeft, dat is heel veel hoofdpijn. Heel veel hoofdpijn. En daar ben ik dus voornamelijk mee bezig. Uitbreiden en dan is de eindgoal een festival gaan geven. En kwijtgaan, man. Ben je altijd jezelf gebleven? Jawel, ik denk het wel, man. Je begint ergens? Je begint ergens. Ik ben altijd wel mezelf gebleven, man. Ik ga nog steeds met dezelfde boys om. Ik ben nog steeds in dezelfde buurt. Ik doe nog steeds dezelfde dingen qua routine. Het is niet bijvoorbeeld, zoals ik al zei, ik kan eigenlijk alleen leven van evenementen. Daarnaast heb ik een fulltime baan. Als het waar is,
als je zou veranderen op mensen, zou je in principe nu fully Fendi lopen. Ja. Maar ik loop nog steeds met dezelfde oude couch t-shirt, je weet toch? Ja toch? Ik loop nog steeds. Ik doe gewoon. Ik zelf vind dat ik niet ben veranderd. Met sommige dingen verander je sowieso met denkwijzes. Je wordt ook ouder, dus je wordt ook rustiger. Vroeger, waar ik bijvoorbeeld wat gek zou doen, denk je nu 2 keer over na van broer, ga je nou serieus gewoon gek doen? Of ja, dat is logisch. Dus, maar voor de rest... Niet dat je mensen boycott of... Nee. Ik ben begonnen met boys die mij gunden. En die waren opkomende DJ's. En tot de dag van vandaag, ik boek opkomende DJ's. Bijvoorbeeld zoals ik zei. Je hebt een hele urban scene. Als ik Broederliefde zou boeken, dan weet ik dat mijn feest in 1 keer uitverkocht raakt. Broederliefde, bam, uitverkocht. Kost je geen moeite, kost je wel heel veel geld. Maar kost je geen moeite. En wat doe ik? Ik kies er toch voor om de onbekende boys een kans te geven. Waarom? Want ik heb ook gewoon een kans gekregen. Ja. Jason Trill kan je dit gewoon zeggen. Niet alleen Jason Trill, bijna al die boys kunnen je dit zeggen. Voordat hun beroemd waren, was ik wellicht gewoon de eerste persoon die tegen hun zei van hey, ik zie je maakt muziek, kom naar Rotterdam, kom optreden. Jason Trill kwam optreden in 2017 bij ons. Had publiek van wat? 25 man in zijn zaal. Niemand wist wie Jason Trill was, want we hebben verschillende zalen. Niemand wist wie Jason Trill was. En die Amang is nu gewoon solide. Jullie hebben allemaal gezien hoe viraal die man is gegaan. Ja. Je weet toch, ongeacht wat mensen van die man bijvoorbeeld denken, die man is gewoon viraal gegaan. En hun kunnen jou gewoon zeggen, hij is altijd hetzelfde gebleven. En die boys showen ook gewoon altijd love. En dat bedoel ik van, je hoeft niet per se omdat je meer doekoe bent gaan maken of meer ben gaan doen, je beter gaan voelen dan andere mensen. Als een boy naar mij toe komt van hey luister dan, ik ben een opkomende DJ, ik heb een mixtape, luister. Ik luister die Tory echt. Ik zit gewoon in de waggie, in plaats van de pokers te luisteren die ik elke dag luister. Laat me gewoon die boys een mixtape luisteren. En als die gewoon lauw is, dan zetten we hem gewoon. Ik heb heel veel mensen hun eerste kans gegeven. Ik ga niet naast mijn benen lopen van ai, ik geef deze grote feest, jullie zijn allemaal te laag, de men voor mij, ik wil alleen maar met ballers lopen. Nee man, doe normaal. Heb je nooit zelf een moment gehad van shit, ik heb zelf een duwtje in mijn rug nodig? Toen ik zelf die club beheerde dan, je hebt een eerste editie, 1500 man komt eraf, tweede editie, 1500 man komt eraf. En dan heb je ineens een derde editie en toen zaten we daar maar met 3 barkie man. En dan ga je jezelf afvragen, hé maar, waar zijn al die mensen? En dan komt er een 4e editie en dan zit je daar weer met 3 barkie man. Dan denk je, Sang, het was niet alleen vorige week die slecht ging, deze week weer. En dan kom je weer en dan denk je, Sang, is geen 3 barkie nu is het barkie man. Ja. Ik doe sowieso iets fout hier, want ik ben Hayek aan het inzetten en niemand komt. Wat gebeurt er? En dan ga je gewoon praten met mensen van, hé luister dan, die Tory lukt niet meer man, is het kaka of zo? Nee, is niet kaka, maar dan komen ze met dingen van, jij pakt gewoon die clubavonden, pak je gewoon aan net als het een feest is, die geeft 1 keer in de maand. Ja. En 1 keer in de maand heb je tijd om, als je 1 keer in de maand een feest geeft, dan heb je tijd om naar die feest te werken. Dus dan is het zo van, oké, ik moet dit doen, ik moet dit doen, ik moet dit doen en dan maak je een planning. Maar als je elke week een feest moet geven, dan kom je er niet uit. Dus op een gegeven moment zat ik daar wel mee in de stress van, hé, mijn aanpak is fout, wat kunnen we doen, moet ik stoppen met dit, moet ik doorgaan. Maar ik ben gewoon doorgegaan en heb gewoon mijn gedachten en perspectief eraan veranderd. En wat je dan ziet is dat het gaat schommelen. De ene keer was het 1000 man, toen 500, dan heb je 100, dan heb je weer 1000. En het schommelde, weet je. Dus ik heb ook gewoon een moment gehad dat ik dacht van, hé, wat zijn we nou aan het doen allemaal? Dus ja, crisis. Heb je jezelf weer... Ja, moet wel man. Je moet nooit opgeven. Je moet nooit opgeven. Heb je zelf die switch? Kijk, op een gegeven moment ging het goed. En toen gingen we een zomerstop doen. Dan praat ik dan vooral over de club. Toen gingen we op een gegeven moment ging het gewoon goed. En toen hadden we een zomerstop. Dacht ik bij mezelf, broer, deze zomervakantie, ik wil gewoon vrij. Ik wil gewoon niks te maken hebben met geen feest. Ik wil niks te maken hebben met geen 1 leerling. We gaan gewoon vrij. En ik ben toen naar dinges gegaan, man. Ik ben toen naar Tokio gegaan. Was ik daar een maand in Tokio. Nou, die mensen praten geen Engels. Ik praat ook geen Japans. Dus dan ben je gewoon daar eigenlijk gewoon solo. Solo,
Ik had de tijd van mijn leven, kwam terug en toen dacht ik bij mezelf van ga je gewoon weer die stress in, feestjes geven, club runnen, docent zijn. En toen heb ik gewoon gekozen voor mezelf, man. En toen zei ik tegen mezelf van, weet je wat, laat gewoon heel die clubtory zitten. Doe gewoon die feestjes, doe gewoon je docententory. En als op een gegeven moment, als je het gevoel hebt van, je mist iets, of je mist dat clubgevoel hebben, dan pak je het altijd nog op, weet je. En tot de dag van vandaag, ik denk wel dat ik ooit nog iets ga doen met een club, maar het is gewoon niet de tijd daarvoor, man. Ik ben veel te jong daarvoor om al je tijd daarin te steken. Dus ik ben gewoon content met de dingen die ik nu aan het doen ben, man. Ja, man. Kan je even de mensen motiveren die goed bezig zijn? Kijk, luister dan, als je gewoon goed bezig bent, ik ga gewoon in die camera kijken. Als je goed bezig bent, of je hebt een idee, of je hebt een plan, al ben je een rapper, of wil je, weet ik veel, een shisha lounge openen, maakt niet uit wat je wil doen. Zorg dat je ten alle tijden nadenkt over je product. Mensen zeggen, ik kan heel makkelijk zeggen doorgaan, maar het belangrijkste ding is dat je nadenkt over je ding. Als iemand jou vraagt, waarom wil je dat openen, zorg dat je een verhaal hebt. Want als jij geen verhaal hebt, dan ga ik jou niet geloven. Als jij naar mij toe komt van, ik wil dit doen, en ik vraag het aan jou, hoezo? Stel je voor, je wil een feest geven en ik vraag jou, hoezo wil je een feest geven? Ja, ik wil een feest geven om geld te verdienen. Broer, iedereen wil het geld verdienen. Zorg gewoon dat je een verhaal erachter hebt, dan kan je het ook gewoon verkopen. Als je het kan verkopen, dan gaan mensen in jou geloven. Wanneer mensen in jou gaan geloven, dan gaan ze jou gewoon steunen. Zo heb je ook van die rappers die eigenlijk een gekochte faam hebben. Ze hebben 1 miljoen streams, maar nooit hoor je iemand zeggen van, zet die pokken van hun. Waarom? Het is allemaal gelogen. Dus als jij een verhaal hebt en je gelooft erin, ga er gewoon voor, man. Positiviteit, zorg dat je al die negatieve dingen om je heen weghaalt, want dat neemt energie. Kostbare energie vooral. Dus zorg er gewoon voor dat je staat. Zorg ervoor dat je concept leeft. En dat andere mensen jouw verhaal ook kunnen vertellen. Want als andere mensen jouw verhaal niet kunnen vertellen, dan is er ook geen mond-to-mond reclame. En gaat het ook niet groeien. En dat is met alles. Het maakt niet uit wat je bent. Een rapper, je wil vishuis gaan doen, je wil clubs gaan doen, je wil met kinderen werken. Wat je ook wil doen, zorg dat je een verhaal hebt. Als je een verhaal hebt, mensen houden van verhalen. En je weet hoe mensen zijn, mensen praten altijd veel te veel. Dus beter dat ze dus jouw verhaal vertellen op de manier hoe jij het naar buiten brengt, dan dat ze zelf verhalen voor jou gaan verzinnen. Dat dan. Oké, man. Uiteindelijk. Ja, man. Wees gewoon gemotiveerd, man. Blijf gewoon op de goede weg. En geloof gewoon in jezelf, man. Als jij niet in jezelf gelooft, gaat niemand in je geloven. En mensen die daar gaan? Als je slaapt, kijk, slaap lekker, man. Nee, man, mensen die slapen, ik ga je gewoon eerlijk zeggen, mensen die slapen, ik heb niks aan zulke mensen, man. Kijk, er zijn 2 mogelijkheden. Dit heb ik dan van mijn oma. Mijn oma zei, of je wilt iets, of je wilt iets niet. Dus als je aan het slapen bent en je bent aan het praten van, ik wil rapper zijn, maar je bent niks aan het doen, dan wil je geen rapper zijn. Ja. Of je wil een eigen onderneming, maar dan wil je geen ondernemer zijn. Of je wilt het, of je wilt het niet. En als je het niet wil, blijf niet bitchen over dingen dan. En ga wel iets zoeken die je wel wilt. Als je rapper wil zijn, broer, dan moet je gewoon soms crackers eten met kaas. Omdat er geen doekoe is voor brood, broer. Soms moet je gewoon die geld pakken die je hebt en investeren in je craft. Boys maken bijvoorbeeld muziek en zetten het online. Ja, kom mijn pokoe checken, broer. Wat ben je aan het doen? Zorg voor een mooie clip, zorg voor een presentatie, zorg dat het naar buiten komt, zorg dat je een netwerk hebt. Als je iets wilt doen, broer, dan doe je het. Of je wilt het of je wilt het niet. Mensen die slapen willen niet. Zo zie ik het. Mensen die willen slapen, die willen niet. Ik vind je duidelijk in ieder geval. Niks aan toe te voegen. Slaap lekker. Blijf vooral verder slapen. En als je niggas hier winnen, ga niet haten. Klaar, jij hebt ervoor gekozen om te slapen. Paratrijbekort aan, Beori. Je weet toch? Ja. Sterk, man, sterk, man. Waar kunnen mensen jou vinden? Als mensen me zoeken, mijzelf, Everybody Jones op Instagram. Voor mijn feestjes kan je kijken naar de Couch channel. De Couch, dat is Engels. Ik heb ook nog een agency, Cold Bookings, check het. En als je mij gewoon wil zien in levende lijven, check me op Bijland Salaan of check me op een festival, man. Want ik ben kwijt aan het gaan. Ik weet nooit jullie. Wanneer is je volgende feest? Volgende editie, elke eerste zaterdag, man. Als je echt gewoon iets wil meemaken, kom elke eerste zaterdag van de maand naar de Couch. Dat is in Superdisco, dat is op Witte de Wit. Kom even hangen, man. Als je Triangle ook voorbij ziet gaan, Triangle Festival, indoor, outdoor, wij zijn daar ook altijd bij betrokken. Check ons gewoon, is love.
Is goed man mensen. Yes. Ik ben Dio. Sontje. En we zitten hier samen met... Jones, let's get it man. Abonneren mensen hè. Abonneren. Later. Peace.